Ja, even ertussenuit. Even met de kleine even hopelijk van de laatste mooie dagen even genieten. We zijn het net zo vaak mooi waar dat er maar even op uit. Want ik even genieten van het mooi waar en de simmen mooi afsluiten. De Wateilanden binnen dit weekend zo goed als volboekt. Hier en daar is misschien nog een plakje, maar er is het ook wel mooi zijn. Dat vernemen ze ook bij Rederij Doeksen. We verwachten dit weekend toch een aardige stijging van de aantallen. Met name op de dagtoerisme loopt het goed. Dus ja, supermooi. Heb je daar noem eens van hoe vol zult omheen gaan? Verwachting is rond de 15% meer dan vorig jaar in hetzelfde weekend. Wij hebben daar zelf een caravan in de familie, dus dat is wel heel makkelijk. En dan moet je even het besluit nemen, hè? We gaan even weg. Dus, Komt het door het weer? Dat komt zeker door het weer. Ja, nog even nazomeren. Krijgt als verboeren met een soort schilders het van het mooie wagen. Deze oude wieversimmer komt haar dus nog wel goed uit. Maar Reinrich wil eigenlijk net hier voor een huis hebben, om een huis. En nou wordt er een soort bellen. En ik van, wanneer kom je in? En het is nou mooi waar. En kun je nog wat oormaat zien. En kun je in ieder geval winterkleren zien. Ja, dat is lastig in te plannen. Nou, van een heel soort skills is het echt een minne simmer. Want wij maken het nou eigenlijk met dus gerust omzet, maar wij in de simmer draaien. Dus daar maken wij in de winter voor een deel van leven. En ook de bootje verhierbedrijven vernemen de effecten van het mooie waar. Die hierboten binnen haast alle jaar voort. Vaak stiert de winterstalling eind september al aardig vol, maar dat is nou wel oors. Er zijn zelfs mensen die wel de sleutels gebracht hebben, alleen die zeggen toch van haal hem nog niet op. Want ja, we willen het weekend nog even varen, want het wordt mooi weer.